Speciaal voor jullie. Nou, gaan we hoor, Roxanne. Nou, als klein jongetje, we woonden daar verderop aan het water. En ik ging overwets klompje in het zeiltje aan een lijntje met wind. Toen vond ik later een zeilkano onder water. En dat heb ik helemaal naar boven gehaald, dichtgemaakt, weer opgelapt. En daarna kreeg ik met mijn broer een akkemerjol. Als klein jongetje, nou, zeilde ik wel mijn winkerig 7 erin. En daarna 15 jaar in de vrijheidsklasse wedstrijd gevaren. En toen kreeg Enno Verkering, dat is de moeder van mijn kinderen, heb ik een klassiek jachtje, de Liberty, gekocht. Maar ja, dat ging na zoveel jaren, ging dat huwelijk helaas kapot. Toen heb ik een andere vriendin, kocht deze. Dat ging 8 jaar later ook kapot. En toen heb ik deze gekocht, toen had ik de derde vriendin. Ja, dat is nou 13 jaar geleden. Toen dacht ik van, nou Enno, je houdt ermee op. Je bent niet geschikt voor relaties. Dus nu ben ik 12 jaar op mezelf. En ik zeg wel eens tegen mensen die mij zeggen van, Enno, jij kan toch alles versieren wat er los en vast zit. Nou, ik zeg, het zou best kunnen, maar dat interesseert me niet. Ik laat mijn vriendin op lat. Daarheen, daarheen en daarheen. Mijn papegaai moet vroeg op stok. Ik ga later in mijn nest en ik heb het naar verhouding nooit zo vrij gezellig gehad. Hoe is het met Enno? Ja, wat mag ik daar nou op feestje? Ja, weet ik net. Nou, ja, een hele goede vraag is dat. Maar het antwoord is ingewikkeld. Nou, in het Frans gezegd, niet très bien en ook niet très mauvais, maar comme ci, comme ça. Ik ben er nou vanaf 2011 op het schip. Nou, maar ja, ik heb het eind wel pensioen zo langzamerhand. Want ik ben 72, ik zit in mijn 73ste hier en ik ben geen zo'n treter meer. Dat denk je wel, geestelijk ben je wel jong, maar die botten beginnen te kraken en dit krijgen we en oude kwaaltjes en ditjes en datjes, dus nou ja. Maar ja, ik zeg altijd maar, ik ben gelukkig optimistisch van karakter, niet klagen maar dragen en bidden om kracht. In al die jaren is de boot wel wat... Ja, die jongen had op 4 weer voor had hij op een heiling moeten. Maar ja, Lima die is nou aan het zoeken voor een woningje voor mij. Maar ik zei toen, laat die Oekraïnse en Syrische vluchtelingen eerst gaan, die heeft harder nodig dan ik. Laat mij van het zomer nog maar op die boot worden en geef me maar een plakje. Mijn band die vreekt altijd, pak hier nou weer in een wennetje, patverdorie, hadden we gebeurd. Ik zei, in principe wel gelijk, je woont alleen op het schip, je kan zomaar wat krijgen. No? Dus, ja, wat is wijsheid? Dus, ze zijn nog bezig met een woningje. Maar ik zei niet in een doodlopend straatje waar je een uitzicht hebt, wel met uitzicht op water of een vijver. Ik kan niet zonder water. Nou, zo wat. Dus jij bent wel een levensgenieter? Nou, dat probeer ik na een heleboel strijd in mijn leven. Is het nu veel beter. Maar weet je hoe dat komt? Vroeger had ik veel geld. Grote auto's, groot huis, alles. En dat drukt dan op je schouders. En nu heb ik eigenlijk in principe helemaal niks. En ik heb het kipje. Ik ben veel gelukkiger. Want eigenlijk zoveel hebben, materie, hè. Het drukt op je. Ik heb 30 jaar in het bedrijfsleven zitten, ook al hectisch, druk. Oh, ik doe dan precies, vandaar de naam Anyway, motorschip Anyway. Ik doe het op Enno's manier. Nou, kom maar achter me aan, maar denk erom, het afstappen. En het is één grote uitdragerij. En ik heb hier voor 3 weken aanwas staan. Ik zoek naar een matroos die dat kan doen. Komt ze net aan taal dan? Ach man, wat ik van die lui buien. Ja? Nee, ik ben nu zoals ze een miep dobbelsteen hebben, weet je wel. Nou, goeiedag. Ja, dit schip,
Nee, geen staalhouten voor mij. Kijk, door de vocht, hè, maar eens kijken. Die is helemaal zakt. Gewoon door de vocht. En die vloer, nou, voor hetzelfde gaat leidt vloer en plafond straks bij elkaar. Nou, hier zit een heel gat voor het toilet. Ik heb wel een plasemmer geregeld. Maar een stofdoek of een plumeau, Och man, een pluim. Ja, die heb ik wel, Timo. Die heb ik in mijn slaaphut. Als ik een keer een vriendin op bezoek heb, bijvoorbeeld. Nou, en even masseren, dan begin ik met die plumeau. Zo. Oh, lekker, lekker, lekker. Ja, ja. Ik hoef maar in een stad te verschijnen. Duitsers of Nederlanders of Friesen, wie dan ook. Neem je papegaai nou weer eens mee. Nou, maar die is 7 jaar geleden overleden, waar hij het over. Heb ik wat op bedacht. Zo'n kunstpapegaaitje, daar heb ik een elastiekje aan maken. Nou, kom op je. Zitten blijven. Nou, zit je goed? Nou, hoppakee. Nou, dat heb ik toch weer. die staat terug de stad. Ja, maar hier was niet zo tureluurs van. Blijf nou zitten, terug. Hoe is mij de leeftijd en de vrouwen? Ik heb dus verschillende vriendinnen op afstand. Dat is wel zo makkelijk. Heb ik het rustig. Ja? Anders krijg je, als je even weg bent van de boot, dan krijg je het telefoon. Wij blijven, zo dit doen of zo dat doen. Och, maar dan kan ik dan wel weer levensmoe. Dus het bevalt me prima zo. Nou, met je daarmee weer. Ship ahoy.